beroepsactivist Johan Vollenbroek zit aan tafel bij Johan Remkes om de toekomst van de boeren mede te bepalen. En hij heeft al gezegd, jongens, als er niet precies gebeurt wat ik wil, wil zeggen dat alles wat voorgenomen is letterlijk uitgevoerd wordt, begin ik een proces tegen de staat. En zo'n man die meent dat ook, want hij heeft 300 processen tegen de staat lopen. En hij wint er heel veel van. Altijd om milieuredenen. Nou heeft Siep Winia, dat is een columnist, uitgevogeld dat je meneer Vollenbroek ook in kunt huren als adviseur. En dan krijgt hij bedragen van 5, 6 cijfers om ervoor te zorgen dat bijvoorbeeld, ik bedenk dit natuurlijk, een parkeergarage in een beschermd natuurgebied best kan. En Winia zegt dan, die man die vult hiermee ongelooflijk zijn zakken. En dat is niet zo, dat is pure lasten. Want meneer Vollenbroek doet dat alleen maar om de processen te kunnen betalen tegen de instanties en personen die hem niet als adviseur hebben ingehuurd. Ja.